show that the blood you bleed is just the blood you own. Je hebt een prachtige stem, een engelenstem. Dank u wel. Elke moment dat je naar die kopstem ging, zo zuiver. Ik vond dat echt heel straf. Wow. En ik had niet verwacht dat die twee hier gingen drukken. Ik had dat eigenlijk... Ik wou dat liever niet. Ja. Nee, maar wow. Wow, ik ben er echt wel... ik heb er echt geen woorden voor. Echt heel zot. Dank u wel. Echt waar. Zeg, Ella, ik vond je begin super straf. Je begon daaraan en dat was direct oké. Steady, geen zenuwen. Ik heb pas daarna af en toe zoiets zenuwtjes gehoord en wat onzekerheden. Ik vond je kopstem prachtig. Ik heb je zien genieten terwijl je aan het zingen werd. En dat is het allerbelangrijkste. Dus ik denk dat dat al niet meer kan mislopen eigenlijk. Nee. Dank u wel. Ja, Ella, het is zangtechnisch een heel moeilijke song. En dan dacht ik van, oké, ik ga nog eens heel kritisch luisteren. Alles was daar. In de laagtes ben je heel mooi. In de kopstem zit zo'n beetje lucht op. Daar ben ik heel grote fan van. Dus dat zit ook heel mooi. En dan weet ik, aan het einde komt nog die uithaal. En dan terug die laagte. Dus ik was erop aan het wachten. En die uithaal had je misschien niet helemaal. Maar... naar mijn gevoel was dat wel helemaal. Ik had ook hetzelfde gevoel. Ja. Maar het is ook een auditie. En dit is hopelijk de start van een heel lang traject voor jou. En ik denk dat ik jou daar heel erg bij ga helpen. Dank u wel. Je hebt alles. Je hebt echt alles. Wat een fijne positie. Nu mag jij gewoon kiezen tussen ons alle vier. Ja. Ja. Dat is waar. Oh. Had je op voorhand al een idee van met wie je graag in de team zou zitten? Ja, met Laura. En is dat hetzelfde gebleven? Ja. Oh, fantastisch gedaan. Je hebt echt een prachtige stem. En die zenuwtjes die daar nog waren, die kleine zenuwtjes, die krijgen we zeker wel onder controle. Goed, heel goed gedaan. Ga maar lekker feesten met je familie.